Sommige vaders sterven langzaam. Hun oogopslag verraadt hoe alsmaar trager het van binnen gaat. Uit wat er kneedde, pompte, bonkte, is eerst de vuist en daarna het plezier gehaald. Het noodrantsoen slinkt per minuut. De meesten spreken met hun pink. Daarmee duiden ze dingen aan. Van alle woorden blijven medeklinkers over. Ze vragen rochelend om water. Een raam waait open door een keer te blazen. Waarschijnlijk zijn ze namen kwijt. Weinig vaders doen het licht uit aan het eind. Misschien komt om de valreep goede raad. Dan ligt het inzicht in een halfvol glas. Soms wacht begrip tot jaren later. En soms is het de vader zelf, zoals de mijne. Hij gaf me raad door dood te gaan. Nog voor ik aan de grafdelvers kon vragen van welke man het afscheid zwaarder valt, was hij al brandend kreupelhout. Als roker boven werd hij een gedachte. Je kunt hier weinig anders doen dan zijn, een tijdje graag zien en daarna op zijn zachtst verdwijnen. Rust vond vannacht alweer geen plek. Ik had mijn kussen opgeschud, mijn blaas was leeg, mijn ledematen lam. Maar toen, nog naast het bed, kon ik mezelf wel slaan. Dat ezelzoor van mij altijd. Ik kan niet opstaan zonder het laken om te vouwen. Alsof ik 's ochtends moet onthouden waar ik de hele nacht gebleven ben. Terwijl ik dat heel goed weet. Na 12 is mijn kamer onherbergzaam. Daar lag ik weer als gisteren op mijn rug. De wolken waren uitgedeeld, de weidjes niet meer vrij. Ik plaagde mezelf met vragen. Waarom ging ik zo zorgeloos met zorgen om? Vanwaar de chaos in mijn hoofd en toch een huis op orde? Zoals altijd moest ik bizons stellen, stieren met een dikke kop. Ze renden door de hekken heen, kinder dan terug, zodat ik als altijd haast opgelucht de wekker hoorde, opstond en geeuwend alweer het ezelzoor niet vergat. Thank you.
Ik kan wel eeuwig brieven schrijven, maar op een dag vindt inkt het schoon genoeg geweest. Woorden snurken als niemand ze ooit leest. Op ieder kantje heeft mijn hart al eens gezongen, soms van de honing of de honger. Papieren bloemen houden lang, maar verwelken doen ze toch. Verkleuren is een vorm van verdwijnen. Vandaag rijmt jou op, zou je niet eens antwoord geven. Het mag heel kort zijn, ach of amen, maar ook langer. Zoals, wat dacht je van een leven samen? Van licht waarin bestonden, rijmt per toeval op de plek waar we elkaar vonden. Toen heb ik een lied voor je geschreven. Maar een gedicht? Nee, een gedicht ben je tot nu toe niet geworden. Je werd al wel een beeld van een seconde. En daar was je bij. Ik ging de hoek om, hoorde mezelf hardop in woorden vatten wat ik al jaren denk als ik je zie. Ja, ja, hij is het, ja! Maar nee, een bundel is tot hiertoe niet aan jou gewijd. Misschien had ik geen bladzij vrij voor juiste woorden, of heb ik mettertijd geleerd dat een gedicht nooit helemaal bezit kan zijn. Je schrijft het voor, het wordt nooit van. In dat verband heb ik de foto die we met de wereld deelden weggehaald. Wij weten nog de kleur, het licht, de Noordzee achter ons. Wij hoeven niet diep na te denken of we liggen alweer dubbel om de flauwe grappen. Waarom zou ik in jamben vatten dat ik je lippen adoreer? De stem waarmee je iets zonder twijfel vindt, de dorst waarmee je drinkt, de honger als je eet. De mens van wie ik weet dat hij er ook nog is als ik er niet meer ben. Dus nee, het spijt me. Ik ga waarschijnlijk dit jaar geen rijm meer voor je schrijven. Misschien nog wel een rijm voor ons plezier. Iets wat we in de auto zingen. Slaapdronken bij het ochtendgloren. Of 's avonds laat in bed, als alleen wij het horen. Thank you.
bijnaam is Overschot. Of Resje. Van brood ben ik de korst. Van oude kaas de rand. Ik ben het laatste hondje uit het nest. Van alle feesten blijk ik onbegonnen. Dat is veel erger dan geweest. Ik ben veel erger dan ik was. Iets met een kruk en een leeg glas. De lichten uit. Ik ben de stomme pech. Het tegendeel van best. Het kneusje van de klas. Verknoeide tijd, mislukte stunt. De kaars met de verdronken pit, de liftmuziek in het hotel op Lanzarote, de vijfde poot, de derde wiel, de twaalfde stiel. De onverkochte rol behang, één placemat in de koopjeshoek, het ongelezen boek, de mot passant, de nadruk op voorbij. Onder het stof, of nee, het stof. Vanmorgen overleden. Het doodsbericht is al verspreid. Helaas nog onbesteld. Wie morgen huilt, had al verdriet. Of had het nog op overschot. Want meer dan dat besta ik niet. Noem me ontgaan. En ongelegen. Afgebeld. Wat zou je doen, zei de buurman, als je morgen in de keuken lag de ware liefde vond? Of om het minder gek te maken voor je deur. Ik zei, meneer, ik zou er in de eerste plaats zo goed als mogelijk voor zorgen. En ik zou ook orde scheppen, denk ik. Alle vorken bij de vorken. En de drempel zou ik schrobben, voor als dat nog een keer gebeurt. Thank you.
Ze verlaten ons huis. Eerst hij, daarna zij. Ze vinden een plek bij elkaar, met zicht op een plas en een wei, met een ganzenpaar en grazende schapen. Mijn moeder ziet het winter worden, terwijl mijn vader al een jaar de sneeuw trotseert. Hun kamers missen licht. Het is onzeker of de ochtend voor de avond komt. Vandaag en vroeger vervagen, maar het zicht op de plas en de wei biedt houvast. Zorgen is hun lange leven. Op de ganzen wordt gepast en de kudde wordt geteld. Daar is het paar en daar zijn de zeven. Zolang ze dat nog weten, zijn ze er nog. Zoals jij het daglicht vangt, de lucht verplaatst zodra je binnenkomt, de deur sluit en heel even Mary Poppins bent. Je jas ken ik, je paraplu, de swing die je schoenen geeft. Je ziet eruit alsof er vanaf nu niets fout kan gaan. De goede kant op is jouw tweede naam. En 's avonds moet een dag niet herbeginnen. Elke seconde tikt de volgende aan. Als je je omdraait en eens grinnikt, gooi ik de meeste onzin van mij af. Je danst als in een tekenfilm de wereld in balans. Thank you.
Je steekt de wereld in je zak. Je ziet je hart als supermarkt. Vervallen wordt vervangen. Tot je een puzzel legt. Een stukje van de hemel mist.